Waarheidsvinding of List en Bedrog. Filmmaker Mildred Roethoff vertelt in een zesdelige serie het verhaal van haar advocatenfamilie. Beide agenten worden ervan verdacht heer Henriques van het leven hebben beroofd. Wat is waarheid, wat is schijn? U bent onze stem in deze. Recht of onrecht? Politiek zich met strafzaken gaat bemoeien, dus is de rechtsstaat weg. Dat het Hof kan lezen en zien van, hé, het zit misschien toch anders. Dader of slachtoffer? Heeft het wapen gezien? Dat was opgeblokkeerd of leeggeschoten? Daarna ga ik naar het kinderdagverblijf en dan sla ik met die bijl heupen kapot. Elke keer kon zij in elkaar gemet in het ziekenhuis. En ik moet u zeggen, met alle respect, het overtuigt mij niet. Het wordt grappig gebruikt nooit in de rechtszaal. Nee. Het lijkt me nog niet de vraag die je stelt nadat je iemand proberen in de brand hebt te steken. Ja. Als je aan het zingen bent, mag dat, ben je niet in de verdediging. Je bent echt in de aanval. Maar jij zegt, ik ben onschuldig. Dat zeg ik zeker. Ik bedoel, men zegt misdaad loont niet. Nou, ik zeg, er is een groep personen die wel aan een misdaad een beetje verdient. De Verdedigers, iedere week bij NH en AT5.